Dan begin ik met de eerste motie van mevrouw Wuiten over het herstel van de democratie op Stesia. En het verzoek wat u doet is een verzoek dat op dit moment eigenlijk onderdeel is van een proces van mediation. Dat loopt tussen de eilandraad en de rijksvertegenwoordigers. Wij, en dat ben ik met mevrouw Wuiten eens en overigens de overige indieners van de motie, willen natuurlijk graag alles in het werk zetten om het herstel van de democratie zo snel mogelijk te doen. We moeten forse stappen zetten nog om dat ook voor elkaar te krijgen binnen de context van de wet die daarvoor is aangenomen. Daar wil ik ook heel graag aan meewerken. De uitkomsten van de mediation wil ik heel graag natuurlijk aan u bekendmaken. En ik vind het ook belangrijk om te zorgen dat die democratie dus zo snel mogelijk kan worden hersteld. Dat maakt dat ik deze motie ook graag oordeel Kamer zou willen geven. Dan de tweede motie van mevrouw Wuiten, mevrouw Simons en de heer Seder. Die gaat over het stimuleren van woningbouw en met name natuurlijk ook sociale woningbouw op Bonaire. U verzoekt mij aan de slag te gaan met het bekijken hoe we dat zoveel mogelijk kunnen stimuleren, onder andere met renteloze leningen. En ik zou deze motie, die wil ik ook graag oordeel Kamer geven. Zij het dat ik dat onderwerp wordt van een traject waar mijn collega Hugo de Jonge mee aan het werk is. Hij onderzoekt verschillende opties om te zorgen dat woningbouw en de stimulering van sociale woningbouw kan worden gerealiseerd op alle 3 de eilanden. En hij zal met een uitwerking daarvan komen voor deze zomer.